Patty, uw para Patty, hè, de struisvogel. Het fenomeen van verwaarde naam, ze hebben die had helaas een ongeluk gewoon en leeft er inmiddels net meer. Ja, verschrikkelijk nice. Als je weer kwam hier om te voorin en als je daar in het water zitten. Ja, ik wil bijna terug rond die verzorgster van wie men maar gauw mag komen, want Patty laat in het water gaat net goed met haar. Nou, weet je net hoe het hier komen maten, we hebben van alles bezocht, ze gaan ook uit het water vanzelfs, tekens het roer, feunen voor de warmte. Maar ja, ze wie gewoon al te koud, ze wie ook al te zwak. Ja, en mocht niet baten. Patty, haar vriendin Henny, liep het net echt te rouwen om de deer van de struisvogel. Ja, dat is eigenlijk wel weer het dubbele van dit verhaal. Hè. Ik wil weer het hudden van de dierenverhaal, wat je dan onder eigen hebben, is dat Henny eigenlijk niks terug lijkt te hebben. Ze is, ze had gewoon geen oorgedrag. Toen bij het versterren zei maar, ja, daar zit ze er gewoon naast te eten. Ja, dat blijkbaar werkt het bij struisvogels. Ja. Ek al is Henny net onwennig en is het fenomeen para Patty net te vervangen, toch wel wiemer net dat Henny allengig bloot. De matten naar je vriendin van Henny komen. En Henny is eigenlijk een beetje te scruten om voorspellingen te verdwalen. Misschien was het net te zeggen, we weten het net. En we hopen nou eigenlijk dat die nieuwe vriendin dat die straks diezelfde vaardigheid had als Patty, maar we weten het net. Die nieuwe vriendin is ook al in beeld. Het is een Brabantse, kan ik vertellen. Nou, we hebben haar volgende week die mij weer ophellen. En we weten al wel dat het ook wat een duurdere vogel is. Nou ja, dat heb je ook nodig, hè, want het is best wel, in de spotlight neem ik het maar letterlijk steeds, maar hè, als je ze vogel daarin let, nou, is die er vaak best wel wat meesting omheen. Hè. Ja, en als ze dan toch wel een beetje spannend vinden, ja, dan stoppen ze maar in. Dat is hoe de struisvogel werkt. En ze zijn heel impulsief en heel gevoelig voor prikkels, dus ja, maar we zien hoe dat rent.